Volgende vraag. Hey, Hanna en Jan gaan eten bij de buren, Peter en Sue. Sue komt uit Thailand. Ze hebben andere gewoontes dan Hanna en Jan. Hanna en Jan kennen de gewoontes niet. Wat kunnen Hanna en Jan het beste doen? A. Doen wat ze zelf gewend zijn, want dat is altijd goed. B. Goed kijken wat Peter en Sue doen. En dat dan ook doen. En C. Wachten tot de buren zeggen wat ze fout doen. Wachten tot de buren zeggen wat ze fout doen. Ja, maar ja, weet je, je gaat er echt van uit dat ze andere mensen onfatsoenlijk zijn. Het is echt allemaal zo vooringenomen. Ik heb geleerd dat antwoord B het goed is. Kijken wat de buren doen en dat ook doen. Want als je ergens te gast bent, vind ik dat je aanpast aan de gastheer en gastvrouw. Ik zeg A. En die is gewoon fout. De reden waarom ik A zeg, is omdat je dus moet willen dat iemand ziet hoe het gaat en zich daaraan aanpast. Maar ik heb hem gewoon fout. Omdat ik het een hele menselijke reactie vind, wereldwijd, dat als je bij iemand te gast bent, dat je dan je aanpast aan hun gewoontes. En dat kun je ook doortrekken. Het gaat niet alleen om te gast zijn in een huis, maar het gaat ook om in te gast zijn in een land. Niet alleen je aanpassen aan de dingen binnenkamers, maar ook binnen de landgrenzen. Het is zo'n mooi verhaal van, volgens mij was dat koningin Wilhelmina, die toen een etentje had met allemaal andere koningen uit de wereld. En er was ook een Afrikaanse koningin of een koning. En toen aten ze iets wat ze met hun handen, sperrips of zo. Daar aten ze met zijn handen en er stond ook zo'n bakje bij met citroenwater waar ze hun vingers in konden doen. Alleen die Afrikaanse koning, die wist niet dat dat daarvoor was. Dus die pakte dat bakje citroen en die nam daar een slokje van. En het schijnt zo te zijn dat Wilhelmina, om ervoor te zorgen dat hij niet voor lul stond, ook dat bakje pakte en ook een slokje nam van het citroenwater. En iedereen. Dat is natuurlijk de meest elegante oplossing in dat soort situaties. Weet je, dit doet pijn. Ik kan me nog herinneren hoe lastig het was als je uitgenodigd werd. En je kan 15 woorden Nederlands en mensen zijn zo vriendelijk om je uit te nodigen. En je zit daar jezelf op te vreten met mijn ouders destijds. Van, wat weet je, hoe doe je mee? Mijn beleefdheidsnorm zou zijn dat je goed kijkt wat Peter en Sue doen en daar rekening mee houdt. Goed kijken wat Peter en Sue doen en dat ook doen. Ja, daar wordt het ook niet gezellig van, denk ik. Dan zit je de hele tijd op te letten hoe het moet. Als je in Nederland komt, als buitenlander, pas je aan Nederland. En als ik in Australië ging wonen, zou ik me aan Australië aanpassen. Dus dat vind ik een hele goede vraag. Ik vind vooral het tweede gedeelte van dat antwoord heel stom. Ik vind doen wat je zelf gewend bent, vind ik eigenlijk heel erg prima. Misschien wordt dat in deze inbrugging als te politiek correct ervaren en moet je gewoon lekker je Hollandse zelf blijven. En niet netjes met je gastheer en vrouw meebewegen. Daar twijfel ik nu dus serieus over, wat toch alleszins cynisch is. Maar dat vind ik wel echt heel lullig voor de mensen die deze test moeten doen. Omdat ik alle, werkelijk waar, alle antwoorden stom vind. En dat vind ik een hele lullige vraag, als je hier dan het verkeerde invult. Ik ga B invullen. Ik ga het gewoon proberen. Ik ga gewoon zeggen dat Peter en Sue goed kijken wat ze doen. Oh, ja.